Ik geloof dat ik geboren ben op de dag dat de aartshertog neergeschoten is. Eigenlijk de aanleiding tot de Eerste Wereldoorlog. 2 jaar later ben ik met mijn vader meegegaan naar Nederlands-Indië, naar Bali, waar hij benoemd was als gouverneur. Op mijn vijfde is mijn vader weer teruggegaan naar Nederland. Mijn vader is toen gescheiden. Dus toen ben ik bij allerlei families in huis geweest. Uit 1933 was enorm veel interesse voor een baan bij de KMA, want het was crisistijd. Toen heb ik gekozen voor artillerie Nederlands-Indië, want het leek me interessant om Nederlands-Indië weer eens terug te zien. Als artillerieofficier benoemd tot commandant van het Fort Chowak. En het Fort Chowak was een van de forten die de marinebasis Surabaya beschermde. Een jaar of twee gezeten. En toen kwam er een oproep voor de opleiding tot vlieger. En dat leek me eigenlijk ook wel erg interessant. Daar heb ik me daarvoor opgegeven. En nog geslaagd ook. In 1942 werd ik overgeplaatst naar mijn oorlogsbasis en die lag op midden Borneo. Heel kort daarna was de aanval op Pearl Harbor en begon de oorlog dus echt. En net zoals we verwacht hadden, zakte meteen een eskader Japanse schepen af naar het zuiden om de oliebronnen bij ons in bezit te nemen. En daar heb ik dus de Japanners toen diverse keren gebombardeerd. Als wij daar een aanval deden, dan werden we ook vaak door jachtvliegtuigen van de Japanners aangevallen meteen. Een van die aanvallen herinner ik me nog dat mijn rechtervleugelman, gingen dan met een patrouille van drie, werd neergeschoten en brandend naar beneden stortte. Maar ik ben toch ook wel geraakt dat de kogels vlak langs mijn oor vlogen en dat ik geen contact meer kon krijgen met een luchtschutter die achterin zat. En die bleken ze dood te hebben geschoten. Een week later kregen we een nog veel grotere aanval. Want toen zakte de Japanse vloot af naar het zuiden, naar Balikpapan. En dat was de grootste oliehaven van Borneo. Daar heb ik mijn militaire Willensorde voor gekregen. Niet ik alleen, maar de twee andere squadron-commandanten ook. En dat heb ik op een heel merkwaardige manier gehoord. Ik zat daar op een vliegveld in midden Java. En toen zaten we naar de radio te luisteren. En toen werd er gezegd dat het Hare Majesteit de Koningin had behaagd om de eerste luitenant Vlieger den Ouden te benoemen tot ridder in de militaire Willemsorde. Verrek, dat ben ik, zei ik. Maar nee, je voelt je geen held hoor. Je hebt gewoon je plicht gedaan.